What a piece of junk. Oh, hier zijn we met deel 2 van Building the Millennium Falcon van De Agostini. Een weekblad dat voorlopig nog niet in Nederland verkrijgbaar is. We gaan proberen om de hele Millennium Falcon te bouwen. Schaal 1 op 43 en Yuko van het apparaat. Vorige week hebben we deel 1 gedaan. En vandaag is deel 2 in de beurt. Geen cadeautjes bij de blad 2. Natuurlijk dan het blad zelf. Informatie over de Falcon. Natuurlijk informatie over Chewbacca natuurlijk. Want de vorige keer was Han Solo aan de beurt. Een hele informatie over de cockpit van de Falcon. Het waar zo van alles zit. Informatie over Hoth. We zullen het elke week gaan doen blijkbaar dus. En de nieuwe onderdelen en waar de onderdelen moeten gaan komen. En hier zit ook een schroevendraaier bij dadelijk. En dit is wel handig. Ze hebben 1, 2, 3, 4, 5, 6 verschillende soorten schroeven over alle 100 weken die ze mee gaan leveren. Dus dit is een kleurcode gegeven. En de handleiding van hoe we in elkaar zetten. En wat er bij zit, zoals ik zei, is natuurlijk vooral is weer een pak met onderdelen. Dus een schroevendraaier zit er een keer bij. Dingen van de cockpit. Het schaakspel zit erbij. Nou ja, het schaakspel, de schaaktafel. Nou, dan gaan we ook maar beginnen met deze in elkaar te zetten. Even een mes pakken en openmaken. Ik hoop dat we iets meer geluk hebben met open krijgen dan vorige week. Want dat ging niet helemaal vlotjes. En dan laten we even de handleiding erbij gaan halen, want dit ziet er vrij ingewikkeld uit wat we vandaag moeten gaan doen. Nou, oké. Ik heb een karton los, dan kijk ik het los te krijgen van. Ja, dat ging makkelijker. Oké. Nou, even maar dit er even uithalen, want hier valt niet veel aan kapot te maken. En eerst even beginnen maar met de handleiding te volgen, want ik denk dat dat het beste is om stap voor stap te doen met de handleiding mee. Even kijken. Even kijken. Het is oké. We hebben nodig dit onderdeel en dit onderdeel en de schroef. Oh, dat is wel stevig. Een stevige constructie. Schroefjes. Even kijken hoor. Oh, en ik heb een onderdeel nodig van boek 1. Dat ga ik even pakken. Dat was dit onderdeel. Dat hebben we dus nu nodig. Oké. Nou, de schroevendraaier maar even pakken. Ik heb wel een schroevendraaier, maar ik heb het vraag hoe dat deze iets makkelijker werkt dan de schroevendraaier die ik heb. Dan laten we heel even een plank neerleggen voor het geval dat. Even kijken. Laat ik even iets verzinnen om die schroefjes erop te bergen, tijdelijk. Ik denk dat het hier wel een goed plan is om even tijdelijk op te bergen. Dan doe ik later, maak ik wel eventjes een doosje of een potje aan. Oké. Okidoki dan. Waar gaan we beginnen? We hebben nodig. Even zoeken hoor. Ik heb ook zo'n die connectors nodig. De two-hole connector. De two-hole connectors zullen we zien. Two-hole connector? Ik zie alleen maar four-hole connectors. Even kijken wat ze hiermee bedoelen. Teken two-hole connector. Oh, die liggen hier. Kijk maar eens een zuur. Ik zie alleen maar four-hole connectors. Er zitten 3 two-hole connectors en 3 four-hole connectors. Oké, dus eenmaal één two-hole connector en 1 schroef. En we line the parts with frame TF1 en TF1. Daar bedoelen ze mee te uitvoeren. Dat is dus inderdaad
deze. Eens even kijken of het schroevendraadje magnetisch is. Yes, I should be so lucky. Oké. Oh. Oh. Het is lastig om dat ook op camera te doen dit. Wacht even dan, als ik nou het zo doe. Maar ik kan ook niet muur vastmaken nog. Oké. Even kijken, zit het er even goed om of moet het altijd zo terug moeten worden? Nee, zit er goed om. Oké. Dat zit goed. Oké. En dan, ja. En dan nog een schroefje en dan moet ik, zo te zien, dit onderdeel moet dan hier komen. Klopt dat? Even kijken, even de tekening erbij halen, want dat ziet er raar uit. Even kijken, dus dit moet hier komen. Maar dan komt die teken nog niet uit. Klopt dat dan? Volgens mij heb ik het verkeerd te pakken. Even kijken. Even kijken, insert. Even kijken hoor. Want ik heb nou het vraagmoeder dat hier iets mis is hier. Ik heb nou het vraagmoeder dat hier iets mis is. Even kijken. Of wacht eventjes. Maat die. Moet hij zo erin? Nee, hij moet niet zo erin. Even kijken. Dit past niet. Dit zat natuurlijk bij de nieuwe set, maar wat ik vergeten was, dit zat bij de eerste set, deze. Maar ik was vergeten, deze ook nog en die moet dus daar aankomen. Gelukkig staat er elke keer een tekening bij met wat is. En met de namen erop, TF1, TF2 en dergelijke. En gelukkig staat het ook gestanst in het frame zelf. Dus ja, dat was niet slim van mij. Dat moet ik maar beter lezen. Nou, dat is weer een les voor later. Dus niet denken dat je het zelf beter denkt te weten. Gewoon lezen wat er staat. En goed gewoon goed de handleiding volgen. We gaan gewoon dus nu de handleiding netjes volgen. En de handleiding zei dat ik dus een 4-gats, kijk hoor, connector moet maken. Dan is het... Oké, dat is beter. Zo. Zit die goed? Nee, zo zien we wel. En dan krijgen we inderdaad dit onderdeel dat hier komt. Kijk, dan klopt het wel. Die moeten we ook vastschroeven met schroefjes natuurlijk. Dus dat gaan we nu even doen. Waar zitten de schroefjes? I was not paying attention at all. Zo. En een tweede schroefje om die ogen vast te maken. Dat lijkt mij voor de hand liggend. Oh. Het zijn maar hele kleine brutschroefjes hoor. Even kijken of het magneet wel meewerken. Oké, die zit ook vast. Niet muurvast, maar dat was er gezegd. Oké, ja, en dan. Take another 4-hole connector and attach the frame TF2. Kijk, ik moet gewoon lezen wat er staat. Dat is, even kijken hoor. En die komt hier. Oké. 4-hole connector die komt aan de onderzijde. We zijn nu echt begonnen met het bouwen. We zijn nu echt begonnen. Ik schroef ze inderdaad niet muurvast. Ik heb trouwens andere mensen gezien die het model gebouwd hebben op deze manier.
En die hebben, nadat ze de boel in elkaar geschroefd hebben en alle panelen erop zitten, hebben ze een flinke lading hars, of wat ik waarschijnlijk dan kan gebruiken dadelijk, hot glue gebruikt om de frames nog verder vast te maken aan de, of de panelen vast te maken aan de frames. Zo. Ja, en dan krijgen we dat onderdeel nog net bij zat te klooien. En dat komt dus hier. Ja, heeft het wijs om dat nu al te doen? Of kan ik beter? Ja, oké. Nou, laat ik maar precies de volgorde doen die hier staat. Laat het niet slimmer zijn denken te zijn dan degene die het boekje in elkaar gezet hebben. Want dat gaf net al aan dat ik niet slimmer ben. Ik denk dat ik slimmer ben, maar ik ben het niet. Laat me netjes doen wat er staat. Oh. Zo, ik hoop dat ze genoeg reserveschroefjes hebben meegegeven. Deze wil je vastplakken. Zo, die zit ook vast. Dat was stapje 11. Take another even kijken hoor. Take another 4-hole connector and that is that frame TF3 at position A. TF3. Dat is zo omgedraaid zo te zien, of niet? Zo zien we wel, ja. Nog helemaal hebben zoals het goed is. 4-hole connector, ja. Oh, dit is position F inderdaad. En dan krijgen we tenslotte dus kijk, dit onderdeel. En die komt. Wow, even kijken hoor. Nee, niet zo. Die komt. Even kijken. Als dit zo komt, dan komt dit. Nee. Nee, jawel zo. En dan komt die zo zitten. Dus dan zou deze hier moeten komen. Inderdaad. Oké. Een schroefje erin. Oh, dan mag ik even maar een schroef draaien. Pakken. Het is overduidelijk dat het de afloop wel moet worden aangedraaid de boel. Want het zit allemaal nog vrij losjes. Maar het wordt ook een stuk steviger dadelijk als alle panelen in elkaar ook aan elkaar zitten. En deze wil niet in. Momentje. Die is zo barstig. Zo. En dan is het de bedoeling dat ik even nog een onderdeel pak van de vorige bouw. En om te testfitten had ik begrepen, even kijken hoe ze dat bedoelen. Dit zou dus hier moeten komen dus. En voilà. Hier hebben we dus het eerste gedeelte. By pressing the frames, when finished be sure to have... En er staat niet bij dat ik hem moet vastschroeven al, dus dat ga ik dus niet doen. Oké, dat is het framewerk. En dan moet ik dus inderdaad zorgen dat het tijdens wachten op deel 3 netjes blijft en niet gaat verbogen worden. Anders heb ik een heel groot probleem. Nou, het hologrambord, schaakbord, dat is hem in elkaar zetten. Dat is dus de sticker plakken op het schaakbord zelf. Dan heb ik begrepen dat ook hier later andere versies voor uit gaan gekomen, of wissen. Niet van DecoCine zelf, maar je kan online dus dingen kopen om ze nog uitgebreid te maken. Even kijken, ik moet goed in de gaten houden dat de zwarte lijnen hier aan moeten. Deze randen pakken, dus als het goed is. Oh, ietsje meer naar midden toe. Ietsje meer naar midden toe. Ik denk dat ik dan hier zit.
het schaakbord, de schaaktafel. En wat er nog meer bij zit is het cockpit gedeelte. Ook daarvoor bestaat er inmiddels al een flink aantal andere versies die je kan kopen. Uitgebreidere versies met meer verlichting. Daarom, ik ga wel de Deoxine cockpit in elkaar zetten. Ik ga hem dus niet lijmen. Ik weet niet zeker of ik dus een nieuwe cockpit ga kopen later. En erin ga bouwen. Want zoals zei, deze Falcon is al prijzig genoeg. Maar ik ga hem zodanig in elkaar zetten dat in ieder geval, mocht ik later een cockpit willen, dan kan dat. Even kijken. En dan zie je dat hier 3 gaatjes zitten. En daar zitten ook gaatjes. Even zorgen dat ik de boel netjes op elkaar leg. Even kijken. Dus dan komt dit hier. En dit hier. Dat ziet er netjes uit. Zo. En dan gaan we nog heel even onderdelen erbij halen. Van de eerste boek. Want dan kan ik al voorzichtig een beetje de boel in elkaar drukken. Niet lijmen, maar ik kan wel de boel in elkaar klikken voor een deel. Oh, dat gaat niet zo makkelijk als ik had gedacht. Dat gaat vrij zwaar. Nou, dat moet ik gewoon van het gaatje wat uitgebreider uitschaven. Even kijken wat er best hieruit. Test fit the 2 pins. Oh, eens kijken. Oh ja, er zit hier ja, 2 pins. Dat is een cockpit gedeelte. Oh, geen wonder niet passen. Nee, zit wel goed om. Even wat hoor. We gaan nou. Oh, daar zit hij. Zoals ik zei, ik ga niet vastlijmen. Dat was deel 2. We wachten dus op deel 3 volgende week. En daarin krijgen we nog een onderdeel van de dockingpoort blijkbaar. En stoeltjes, zo te zien, van de cockpit. En deel 4 is vooral framework.